Hi there, this is Ruben from Dutch Round 1. Thanks again for stopping by, thanks for watching another episode. As always, I appreciate your time and I appreciate your support. Today we've got something for the beginners. Did you just start learning Dutch? Do you want to try how good your listening skills are? Well, today is the exercise and today is the day. But before we do that, remember to give it a like, subscribe to the channel if you want more content, and let me know in the comments if this exercise was useful for you or not. But let's not waste too much time and let's go straight to the exercises. Okay, so what are we gonna do today? Today we'll listen to four short listening exercises, A1, A2 level, and after each listening exercise, you will have to respond one multiple choice question to see if you've understood it or not. I wish you the best of luck and let's start straight away with the first text and the first listening exercise. And the title is Wat we betalen. Betalen doet niemand graag. Zeker niet als de prijzen stijgen. Was dat zo in 2021? Dat was zeker zo voor energie. Stroom en gas werden heel duur. Daarom gingen veel lonen al omhoog. Toch stegen niet alle prijzen. Zo waren er telefoons en andere toestellen. Die werden zelfs goedkoper. First text, very short. Let's go check that multiple choice question. Okay, vraag 1, question number 1. Wat werd heel duur in 2021? Was het A, stroom en gas? B, mobiele telefoons? Of C, computers? A, stroom en gas. B, mobiele telefoons. C, computers. If you want to think a little bit longer, you know the drill. Remember to hit that pause button. The correct answer is A. Stroom en gas werden duurder in 2021. Okay, now we'll go to the second text. En de titel is Max Verstappen is kampioen. Wie zou wereldkampioen Formule 1 worden? De laatste grote prijs moest beslissen. De Nederlander Max Verstappen werd de winnaar. De Brit Lewis Hamilton was de verliezer. Hij reed lang op de eerste plaats. Maar er kwam een nieuwe start. Verstappen kon zo de Brit nog inhalen. De ploeg van Hamilton ging niet akkoord, maar het protest hielp niet. Okay, another short listening exercise. We'll go see if you understood it. Let's go check that multiple choice question. Vraag 2, question number 2. Waarmee ging de ploeg van Hamilton niet akkoord? A. Met de staat van het asfalt. B. Met de rijstijl van Verstappen. Of C. Met de nieuwe start. A. De staat van het asfalt. B. De rijstijl van Verstappen. Of C. Met de nieuwe start. Correct answer is going your way. And that would be C. Met de nieuwe start. Right? Without much further ado, let's go check the third listening exercise. En de titel is Frietkot wordt monument. Vlaams minister Matthias Diependalen heeft een plan. Hij wil enkele frietkoten beschermen. Die worden dan een monument. Niet alleen kerken moeten een monument worden, dat vindt de minister. Daarom beschermt hij ook enkele cafés. Niet elk frietkot wordt een monument. Welke zijn echt de moeite waard? Daarvoor komt er eerst een onderzoek. Oké? Okay? Short listening exercise. Let's go check that multiple choice question. So, vraag 3. Question number 3. Wat wil de Vlaamse minister Diependalen doen? A. Hij wil de kerken beschermen. B. Hij wil de frietkoten beschermen. Of C. Hij wil de frietkoten sluiten. Wil hij de kerken beschermen? Wil hij de frietkoten beschermen? Of wil hij de frietkoten sluiten? Correct answer is coming your way. And it's optie B. It's option B. Hij wil de frietkoten beschermen. Okay, so now we go to the last listening exercise. Okay, the title of the next text is
Lekker. Okay. Belgen houden van koken en eten. Dat was te zien in Antwerpen. Daar kwamen topkoks samen. Ze luisterden er naar een jury. Die maakte een top 50. Daarin staan de allerbeste koks ter wereld. De winnaar was René Redzepi. Redzepi leidt het Deense restaurant Noma. De beste Belg is Peter Goossens. Hij staat op plaats 36. Zijn restaurant heet Hof van Kleve. Goossens is ook een tv-kok. Okay, so this was the fourth one, the last one. But before we finish, let's go check that multiple choice question. Okay, vraag 4, question number 4. Wat is de naam van het restaurant van Peter Goossens? Is het A. Noma, B. Hof van Kleve of C. De Karmeliet? A. Noma, B. Hof van Kleve of C. De Karmeliet? The correct answer is coming your way and the correct answer is B. Hof van Kleve. Okay, so these were the short listening exercises for today. I hope you did well. I hope it was easy for you. If not, don't worry. Just keep on pushing. I want to thank you for watching another episode. Remember to give the like, subscribe to the channel if you want more content, and let me know in the comments if this was useful for you and how well you did. I wish you a great rest of the day and stay tuned for another episode of Dutch Round 1. Ciao.